Goedenavond, zondag 31 juli. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een 22-jarige man uit de gemeente Terneuzen is gisteravond zwaar gewond geraakt bij een mogelijke vechtpartij in Axel. De man, eigenaar van café Het Amstelhoekje, is vermoedelijk tussen vechtende groepen jongeren terechtgekomen en daarbij gewond geraakt. Het is nog onduidelijk wat er precies is gebeurd, zegt de politie. Het onderzoek is nog gaande en de gewonde man is nog niet gehoord. De politie zoekt getuigen en mensen die mogelijk camerabeelden hebben van het incident. Leerlingen van basisschool Ter Tolne brachten vorige week hun laatste schooldag door in zwembad De Spetter. Medewerkers van de leertuin hielden hen in de gaten. Het Tolse sportbedrijf gaat de komende 3 jaar gymlessen verzorgen voor alle 1900 basisschoolleerlingen op Tolen. Gymlessen worden dus uitbesteed. Ik zet dus LO-docenten in om vervolgens echt op een professionele manier de bewegingsonderwijslessen aan te bieden. De leerkrachten die voor de klas staan houden dan meer tijd over voor ander werk, is het idee. Nieuw is de natte gymles, dus sporten in het zwembad. Ook gaan sporters van Tolse verenigingen gastlessen geven. Maar wij vinden het echt de kracht dat de verenigingen ook tijdens schoollessen daar naartoe komen en gastlessen geven. Zodat basisschoolkinderen de weg weten naar een vereniging. Dus wij willen eigenlijk met iedereen samenwerken en elkaar in de kracht zetten. De medewerkers gaan in het nieuwe schooljaar aan de slag en dat begint op 5 september. In uw hand een emmer vol met bloemen. Hoeveelste emmer is dit? Mijn eerste ooit. Maar dat gaat wel gelijk lekker. Het gaat heel lekker. Ja, ik voel me helemaal thuis hier. En ze is niet de enige die zich thuis voelt in de pluktuin. Het zelf plukken van bloemen wordt steeds populairder. En dat zorgt ervoor dat de pluktuinen uit de grond schieten. Een paar jaar geleden begonnen met een heel klein veldje, zeg maar. En omdat er toch steeds meer mensen komen, moet ik het gewoon steeds groter maken. Ik denk dat het voornamelijk de beleving is. Het is al uniek dat je eigenlijk in een boomgaard kan kijken. De pluktuin ligt midden in de boomgaard. En het is een beetje de combinatie, de rust, het educatieve. Het is heel eenvoudig. Je plukt een mooie bloem, zet hem in huis, kijkt ernaar. En je hebt er een gevoel bij, want je hebt die bloem zelf uitgekozen. Je zou kunnen zeggen, je kunt ook gewoon naar de winkel en dan koop je een bosje bloemen. Ja, maar dit is toch wel net iets leuker. Omdat het gewoon aan het land is hier. De touw is net van het veld af en je bent lekker buiten. Waar let u nou op als u de bloemen plukt? Ja, ik ben niet echt een kenner hoor. Ik kijk vooral wat ik mooi vind. Ja. Deze bloemen. En wat vind je zo mooi in die bloem? Omdat ze geel zijn. En wat is jouw lievelingskleur? Oranje. Weet u daar dan ook bij te vertellen wat voor bloemen het zijn? Kunt u extra informatie geven? Dat kan ik niet zo goed. Nee, ik heb wel een app op mijn telefoon waarmee ik dat kan, maar dat heb ik nog niet gedaan. De pluktuin is niet alleen een beleving, maar biedt ook andere bloemen dan bij de bloemist. We zetten daar ook een beetje op in. Dus de duizendschoon, de korenbloem, de bloemen die mensen ook van vroeger kennen, zorgen we dat die hier bloeien. Vooral de tulpen die trekken heel erg aan. Zijn er ook bloemen die eigenlijk gewoon altijd blijven staan? Margrieten bijvoorbeeld, die zijn best wel explosief. En die overwoekeren dan alles. En een enkeling plukt dan wel eens een bosje margrieten. En als je dan heel veel hebt, dan blijft er heel veel staan. Eindelijk kon het weer doorgaan. Na iedere verregende, verwaaide of gecancelde edities door corona konden festivalbezoekers dit weekend rekenen op een zonnige editie van Weitje Rock in IJsendijken. En de sfeer zat er goed in. Het is echt fantastisch. Hartstikke leuk festival. Ik vind het leuk, maar het is niet echt mijn muziek, maar ik ben er wel. Ik heb ook van de week geholpen, ik help ook mee, maar het is niet echt muziek, maar ik vind het gewoon leuk om er te zijn. Ik heb het pak aangenomen dat ik in Ossewee zit. En Ossewee wil zijn dat ik 30 jaar ben, nog geen vriendin en nog geen kinderen heb. Met een biertje wordt de muziek ook steeds beter, denk ik, of niet? Ja, dat wordt steeds beter. Het wordt allemaal drukker, het wordt steeds beter. Hoe beter dat de muziek wordt. Het evenement vond dit weekend voor het eerst op zowel vrijdag als zaterdag plaats. Wat vinden jullie nou het allerleukste vandaag? Dat is een moeilijke vraag. De avond is nog jong ook eigenlijk, hè? Goed eten, leuke mensen, leuke muziek. En hoe voelt dat om al zo lang zonder vriendin en zonder kinderen te zitten? Ja, maar ja, de keuze van thuis uit of
gewoon niet knap genoeg. Je mag kiezen. De verwachtingen zijn heel hoog. Ik ga me sterk. Heel sterk. Het was een hele ommezwaai van het vrij warme en redelijk zonnige zomerweer van de laatste dagen naar de bewolking van vandaag. En op veel plaatsen kwam er ook wat regen en motregen bij. Bovendien stond er een matige tot vrij krachtige en aan zee regelmatig krachtige zuidwestenwind. Inderdaad, er waren ook een paar stukken blauwe lucht, maar van echt zonnige periode kon je niet spreken. Vannacht is het de meeste tijd ook bewolkt en plaatselijk valt wat regen of motregen, maar het front gaat er door naar het zuiden. Morgen zijn er daarna opklaringen, soms ook brede opklaringen, zeker later op de dag. En eventuele regen blijft bij een kortdurende lokale bui. Die kan vooral landinwaarts vallen en dan met name 's ochtends. Maximumtemperatuur morgenmiddag 21 à 22 graden en een noordwest tot noordenwind, windkracht 2 tot 3. De dinsdag en de woensdag zijn dus veel warmer. Dinsdag wordt het zo'n 24 tot 30 graden, woensdag 25 tot 31 graden. Vanaf donderdag is het opnieuw minder warm, met ook kans op een bui. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.